Meer pakibusrano to? Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Odi. Kon luko F a geluid de boom. Kan je heren me? Odi. Ja, dat zit wel goed, Odi. Een nieuwe week. Monday. A foste fa wiki. Me opa wiki nanga a Monday. Soms maar etak a Sunday na foste fa wiki. Oké. Dat is goed. Hoe je het ook wil nemen, voor mij is het best. In ieder geval voor mij is dit het begin van de week. Ja, voor de meeste mensen is dit het begin van de week. Hoe gaat het met jullie allemaal van Ude van Tang? We zijn weer terug met een nieuwe aflevering van Connie Nanga Woord, een podcast dat kijkt naar de Surinaamse taal, een stukje cultuur. En we doen dat door middel van actualiteiten, nieuws uit de social media, krantenartikelen. Allemaal zaken waarbij je dus een connectie kan maken met de Surinaamse taal. En wat we merken is dat wanneer je een connectie kan maken met iets wat je al bekend is, wat je vaak doet als een handeling, als een activiteit, dan gaat het ook sneller in je hoofd zitten. Dus vooral voor de mensen die zeggen van, Arkino, misat wan tu maar wa heerling, wa heertori, no, mino matakasan, dat is hier. Daar gaat het niet om. Het gaat er niet om dat je als een Speedy Gonzales er doorheen gaat. Het gaat erom dat je jezelf de tijd gunt om daar gewoon lekker doorheen te kunnen komen. Voor de mensen die kijken vanaf social media, van de, dankjewel voor het meekijken. Maar ik vind het belangrijker dat jullie ook tikken. Tikken. Ben je op TikTok? Tik op het scherm. Make me vier awarang. Make me see tak undedape. Ook als jullie meekijken via Facebook kunnen jullie daar ook tikken. Dat geldt ook voor Instagram. Rechts onderin in de hoek. Ja, if you look in dat oku van scherm, zei je abi, je telefoon, also je telefoon of je tablet, daar vind je emoticons. Klik je daarop, dan kan je dus een emoticon sturen. Dat laat zien dat je het wil zien, want ik zie jullie voorbij komen en ik zie ook mensen die kijken, maar dit is niet kijken, niet kopen. Ja? Interactie, participatie is heel belangrijk. Dus tik op het scherm. Net als hoe je voor die grote sterren gaat tikken. Tik voor de Surinaamse taal. Contact in zo. Ja? Nakta pas scherm. Voor het tongen. Ja, tongen. Je hoort me dus ook hier en daar Surinaams spreken. En dat we Nederlands. Dat is om ervoor te zorgen dat je dus dat tweetalig op begint te nemen. Ja? Het is niet aan zo bakaratongen. Het is ook natuurlijk de Surinaamse taal, dus tweeledig. Deze podcast is ook tweeledig. Je hoort het met twee talen. Niet tegelijkertijd, maar het zorgt er wel voor dat je een meer gewenning krijgt aan wat je hoort, aan wat je ziet, aan wat je doet. Vandaar dat we ook artikelen, medianieuws nemen uit onze actualiteiten, uit kranten, uit social media, waar je het ook maar kan halen. Soms zijn het leuke berichten, soms zijn het minder leuke berichten, soms zijn het best wel zware berichten. En vandaag zit er wel een zwaar item in, maar ja, kan je dat een draai geven? Sabiere, het is wat het is. Zo moet je soms die dingen ook zien. Zo asande. Maar we gaan daar straks op terugkomen. We hebben 3 vaste items. Het eerste is woord van de dag, woord of AD. Daarna gaan we naar een stukje waar we bijvoorbeeld kijken naar herkomst van woorden of naar gebruik van woorden, context, wat heel belangrijk is natuurlijk. En daar gaan we het vandaag over hebben, context. En dan nemen we even een kort voorbeeld van waarom dat zo belangrijk is. En dan sluiten we af met een item dat heet Fa yu e take. Stel, je komt iemand tegen, die persoon spreekt alleen Surinaams. Verstaat niets anders. En die heeft dan een krantenartikel of een filmpje gezien. En die vraagt dan aan jou. Sadisma e bedoy, sadisma e taki. En jij moet het dan gaan vertalen. Hoe zou je het zo simpel mogelijk, zo goed mogelijk kunnen vertalen? Met een basis. Ja? Dus je kan natuurlijk altijd je eigen flair eraan geven. Ja, je kan met heel wat pram kan je komen. Met heel wat jugu kan je komen. Maar je kan ook naar basis toe gaan. Je kan het ook heel simpel maken. Heel goed vereenvoudigen. En dat is niet om de taal te vereenvoudigen.
Maar dat is om het voor jezelf makkelijker te maken, vooral als je aan het begin staat van het leren van de Surinaamse taal. Dus deze podcast is ook echt bedoeld voor mensen die lerende zijn. Mensen die nog niet durven in het openbaar te spreken of misschien een paar woordjes kennen. Mensen die zeggen van, nou, ik wil toch wel iets meer weten. En niet alleen maar wat ik hoor, maar ook wat ik spreek, wat ik zie, wat ik lees en wat ik zelf zou moeten schrijven. Want hier is toch wel een mededeling die ik heb. Ik denk dat ik elke dag wel kom met een soort van mededeling. Een leerles. Waleri. Waleri. Melopleri. Melopleri. En ik kom wel ook uit de familie naar konisma. Ja, vooral mijn oma, mijn grandma, bij de one kon niet oma jaren. Oké. Ze is echt een hele slimme vrouw. En wat ik bijvoorbeeld laatst tijdens een les heb gehoord. En dit is natuurlijk niet om mensen te beschermen. Dit is een veilige omgeving waar mensen gewoon kunnen leren, waar mensen iets kunnen, waar mensen voor open kunnen staan. Dus dat wil ik vooral voor jullie. Sta open voor wat je hoort. Het is niet gelijk een dolksteek of weet je, een sneer. Ja, meneer Jamsma, meneer Barsma, meneer Kosma. Het is een observatie. En dat delen we met elkaar. Even kijken. Ik zie iemand hier in TikTok. Ik kom zo bij je comment. Dan ga ik het straks even bespreken. Anders dan raak ik helemaal van mijn sopropo. Maar tijdens een les hoorde ik een persoon zeggen van, nou, het spreken, weet je, daar wil ik wel beter in worden. Wat gevarieerder spreken. Maar ja, dat schrijven, ja, dat vind ik wat minder belangrijk. En daar moest ik even een rem op plaatsen. Op een beleefde wijze natuurlijk. Ik moest daar even een rem op plaatsen. Ik zei van nee. Wanneer je zegt dat je een taal gaat spreken en je gaat dat leren, imtek alasangi. Anoso so ataki imteki. Ja? Je moest look ascrevi toe. Anoso so arki im arki. Ja? Woorden zijn niet alleen de woorden die uit ons mond komen. Nou, je kan het ook wel voorstellen. Weet je, de vervelende tijd die we ertussenin hebben gehad. Transatlantische slavernij. Dat mensen dus niet mochten schrijven. Ze mochten niet schrijven, ze mochten niet lezen. Dat was ten strengste verboden. Maar daarvoor heeft er ook een tijd plaatsgevonden. Hè? Waar de mensen vanuit de transatlantische, voor de transatlantische overtocht, gewoon wel schreven. Er was gewoon een schrift. Er was gewoon een spelling. Die was zeker wel aanwezig. Zeker wel. Maar het werd verboden tijdens een hele nare periode. Dus je kan niet zeggen, no kan, asan dat no kan. If you want fit nangami, kom, momiti dorosi. Moshi dorosi. Maar ino kan taki, na soso taki mi want takatongo, maar mi no want skriving, mi no vind prins pari. Prins pari is belangrijk. Ik vind het niet belangrijk. Dat kan niet. Het kan niet. Het kan niet. Het kan niet. Het kan niet. Laat me een voorbeeld geven. Kom, take een exempel. Een voorbeeld. Ja, een voorbeeld. Jouw kind gaat nu naar de grote school. Ja, heeft lekker kunnen leren, kunnen spelen thuis en nu is het tijd voor de basisschool. En een van de dingen dat een kind gaat leren zijn woorden en letters en klanken. Zou je je kunnen voorstellen dat je kind thuis komt en dat kind gaat nooit leren lezen? Kan je je dat voorstellen? Iemand stel je voor? Iemand praxera sandati? Je zou op hoge voeten, hoge poten zou je naar de school toe gaan en zeggen van, wat is dit nou? Ik stuur mijn kind hiervoor niet naar school. Die moet toch ook gewoon leren lezen? Ja, maar waarom zou dat dan niet van toepassing zijn binnen de Surinaamse taal? Nou, of het laksheid is, of angst, of een terughoudendheid, dat laat ik in het midden. Want iedereen heeft zijn eigen reden. Iedereen heeft haar eigen reden. Maar uiteindelijk, onderaan de streep, ja, wanneer we alles hebben afgetrokken en bij elkaar hebben opgeteld, imsaba skrivitu.
Ja? Dus dat is die lerie van de dag. Ga ik even naar de comment toe. Even kijken. Ik zie hier ZZP'er live in Miriamland. Ik versta alles. Kan heel goed vertalen. Alleen heb valse schaamte om te spreken. Ai, ja, ja, inderdaad. Maar de spelling is nog niet echt goed vastgezet. Of inmiddels wel. Ik wil leren schrijven. Het is mijn eigen taal. Ik wil mijn eigen taal goed beheersen. Ja, en dat vind ik een hele mooie opmerking. Dankjewel voor het delen, ZZP'er. Dankjewel, want je bent niet de enige erin, hè? Ik vind het belangrijk dat mensen ook weten van, juist wanneer er schaamte is, kan je het gevoel krijgen dat jij de enige bent die daarmee rondloopt. En dat is niet waar. Je bent niet de enige. Je bent niet de enige. Als je kijkt naar de spelling, is dat nu goed gezet? Contact inso. Op dit moment is er gewoon een huidige spelling. Wil je echt kijken naar de huidige spelling zoals het nu is, dan zou je bijvoorbeeld kunnen zeggen, en ik vind het een hele goede oefening voor mensen. Je kan het op 2 manieren doen. Dit geef ik ook door aan de mensen bij Spanktori Academy. Je kan zeggen, ik neem het oude woordenboek, het STNL, Sarana Woordenboek. En die is online gewoon te vinden als PDF. Een PDF. Kan je hem gewoon vinden. Google het. STNL, Surinaamse woordenboek. Dan komt hij zo tevoorschijn. Weet wel dat deze sterk verouderd is. Deze is van 2007. Dat bracht mijzelf ook een beetje in de problemen van Spanktori Academy. En op een gegeven moment had ik zoiets. Ik moet toch echt een recente versie hebben. Dus, ja, dus ben ik verder gaan zoeken. Ik weet niet of jullie het wel weten, maar vroeger had je wel een woordenboek van Prisma, voor de Surinaamse taal. En die is er ook nu. Hij is wel van 2014, dus het is nog steeds, naar mijn standaard, vind ik het nog steeds een oude versie. Want deze is van 2014. Ik heb hem hier. Ga even kijken. Pak hem even erbij. En ik denk dat dit de 8e, wat was het? De 8e druk? Ja, 8e druk. 2014. De eerste druk was in 2005. We zijn nu in 2026. Dus dat betekent dat er een groot tijdsverschil in zit van 12 jaar. 12 jaar. Wat different voor 12 jaar. Een verschil van 12 jaar. Wat is er nu in de tussentijd gebeurd? Er is in Suriname wel, door een organisatie, ik ben even de naam is me even ontgaan, maar er is een organisatie in Suriname die zich inzet voor de Surinaamse taal. Er zijn een aantal mensen die daarin zitten. En die hebben een voorstel gedaan in 2005, ik denk in mei of juni, aan de regering, aan de Surinaamse regering. Wij willen de taal standaardiseren. We willen de Surinaamse taal standaardiseren. Ze hebben een voorstel gedaan. Ik kan, stel je voor, nou een boek, nou een onderzoek. Ja, een dik piece papier. En hebben ze gegeven aan de minister. Alsjeblieft. Tik ja. Nou, wat er in de tussentijd is gebeurd, minosabi. Ja, minosabi. Mino de lantimang, mino mategi. Ik ben geen lantimang, ja, ik ben niet iemand van de overheid. Dus dan kan je dat helaas niet zeggen. Maar ik hou het wel nou in de gaten. Dus af en toe google ik het wel eens. Om te zien van, is er wat gebeurd? Maar voor zover, desma etampi. Ja, radiostilte. Volledige radiostilte. Maar er is wel actie ondernomen om daar standaardisering in te brengen. Wat houdt dat in, standaardisering? Je zou het in Jip en Janneke taal kunnen uitleggen als alles op één niveau, één gelijke grond recht trekken. Gelijk trekken. Ja. Dus dat is de huidige stand van zaken. Ik zie ZZP'er live in Miriamland op TikTok zeggen van Prisma 2014. Oké, ja, ik zou, neem het. Doe het. Doe het. Wat zei die vrouw van Sabede in de regering, Nalanti? Doe het. Ga naar die tequila party. En eens komt dat in mijn hoofd. Eens even kijken, dat zou fijn zijn. Ja, toch, dat zou inderdaad fijn zijn. Maar in de tussentijd, ik denk dat we zelf daar ook gewoon veel initiatief in kunnen nemen. Ik ben echt niet de enige die het initiatief daarin neemt. Er zijn velen met mij die dat op hun eigen manier doen. Dus we zijn overal. We zijn er overal. Spanktori Academy heeft sowieso een... ik heb een... hoe noem je dat? Een e-book? Ik kan het zeggen. Maar e-book.
Mijn elektronische boek, mijn elektronische boeken, heb ik met standaardzinnen. Er zijn 12 thema's. Denk bijvoorbeeld aan werken, eten, drinken. En heb je standaardzinnen erin. Dan kan je bijvoorbeeld al mee oefenen. Er is een niveau 1 level van Saranang Tori, ook op Spangtori Academy. Bij de eerste 3 lessen krijg je ook niveau 2. Dus dan ga je een stapje hoger. Ik heb vorige week al gesproken over een lerie die ik daaruit had getrokken bij het maken van de lessen. En een van die leries, ja, wat ik eruit haalde, onder Fanny eigenlijk, Sami Benteki, is dat wat ik weet op verschillende niveaus, is niet hoe iemand anders het ook tot zich kan opnemen. Je moet het soms gewoon in brokjes en stukjes doen. Even kijken, ZZPSI is geweldig. Doe het. Ja toch? Wat? Ik kan het nog steeds uit mijn hoofd zeggen. Ze keek op een flyer en ze zei van, wat is dit? Een tequila party? En ze trok de neus op zo naar die flyer van, sana nonsense. Die zien nou een tequila party, corona tijd, desma ik tequila party. Na launlo. Ontzettend geweldig. Als je het filmpje nog kan vinden, het zal wel ergens circuleren hoor. Als je het nog kan vinden, kijk ernaar. Als je eventjes wil lachen, dan kan je zeker naar kijken. Vooral als je zoiets hebt van, namunde to tide. Kijk daarnaar en dan begin je weer lekker te lachen. Dus het wordt in stukjes gehad. Dat betekent niveau 1 is echt basis. Je krijgt in het begin maar 25, niet meer dan 35 woorden. Heel simpel. En dat is echt voor de mensen die zeggen van, ik weet niks en ik wil rustig. Je moet me niet overweldigen. Daar moet je dan rekening mee houden. Ja, daar moet je rekening mee houden. Dus dat is dan niveau 1. Niveau 2 in de eerste 3 lessen is gratis. Daarna is het er niet meer. Dus niveau 2 wordt apart deze week aangeboden. En eigenlijk met hetzelfde principe. We gaan stapsgewijs naar boven. Stapsgewijs. Want dit is wat ik heb ontdekt. En dat vind ik niet erg om het te delen, maar dit is wat ik heb ontdekt. Kan je je voorstellen dat wanneer je hier bent geboren en één van je ouders of allebei de ouders van Surinaamse afkomst zijn, dat hoewel je de Surinaamse taal hoort, leest, ervaart, je lobanya, je tekanya, je dan stap den poku, adesandati, toch? Maar je bent wel in het Nederlands aan het denken, want dat is natuurlijk het voornaamste taal waarin je spreekt, in schrijft, in leest, et cetera, ja? Dus dat is wel belangrijk om daar rekening mee te houden. En dat kan dan ook voor veel mensen het drempel zijn waar ze zeggen van ja, maar ik wil daar niet, je moet me niet overweldigen. Dus daar houden we gewoon rekening mee. En ik denk dat ik daar ook mijn lering uit heb getrokken. Je moet mensen niet gaan overweldigen in elkaar. Pot ala sanji desma tak na disna sarana. Im koten pis. Snap je? Im koten pis. Daar gaan mensen er echt zoiets hebben van oké. Wanneer ik er klaar voor ben, dan kan ik naar de volgende level gaan. En im ji desma agrani dati, im ji desma aten dati. Zo moet je het doen. Anders is het echt een bom wat je voor die mensen gaat zetten, toch? Ja, toch? Dus even kijken, ZZP zegt, ik spreek beter Engels, maar mijn ouders zijn niet NL of Engels. Grappig genoeg, ik spreek ook heel goed Engels. Al zeg ik het zelf. Ja? Studie had ik zelfs in het Engels gedaan. Een beetje over mezelf. Ik heb zelfs in Zweden gestudeerd. En daar moest ik... die mensen zeiden daar zo van, je bent hier in het land. Een beetje Zweeds moet je hier kunnen praten. Dan weet ik niet heel veel Zweedse woorden meer. Maar ik weet wel, het rennen, ja renner of ja renner. Tak is dankje. En dat is alles wat ik voor je heb. De meeste dingen ben ik vergeten. Maar ik was wel heel blij om het feit dat 1. Educatie in Zweden is gratis. Nummer 2. Desma watak je lera tongo. Desma ne mekwasangi tak ide jaso na kondre. Dan une watak un sabatongo. Means you de wandoro seman. Means je kon jaso fu wan tumu fu stuka. Im lera tongo. Want je kan niet altijd op de campus zijn. Soms moet je van het campus af en dan moet je boodschappen gaan doen. En toen ik boodschappen ging doen en ik keek naar die etiketten in die winkel. Mi ede begin draaien, ik dacht, mi kero sande sa etaki.
En toen ik die lessen ging volgen, ging het een stuk beter. Ja, het ging het een stuk beter. Ik wil mijn eigen taal spreken. Ja, en dat kan ook. Je kan sowieso bij St. Panctoria Academy kan je met level 1 beginnen. Level 2 komt eraan. Neem de woordenboek, zou ik zeggen. Neem dat er ook bij, hè. Schaam je niet om een woordenboek erbij te nemen. Want dit is maar één woordenboek naar een strafen. Een woordenboek is een handleiding. Boeken in het algemeen zijn net handleidingen. Ja, ik zet even een dramatische pauze en stilte daarin. Boeken zijn net handleidingen. Een woordenboek is een referentiekader. En van tijd tot tijd kan zo'n referentiekader veranderen. Woorden komen erbij, woorden gaan eruit, woorden zijn verouderd. En ga zo maar door. Ja? Dus hou daar ook gewoon goed rekening mee. En ook heel belangrijk, wil je het spreken, wil je het leren, dan ga je het ook moeten spreken. Hè? Je kan dit vrede tak van, je kan takasani dan met takwan kulkasani of met takwan foto in mitaki. Ja, maar dat gaat voorkomen. Het gaat voorkomen. Zo'n ding, de woorden kan voor mij maar voor. Ja, soms kan het voelen alsof die woorden je echt in elkaar gaan slaan in je mond zo. Dus even kijken, een mooie ervaring om te studeren in een ander land is het zeker. En ik wil mensen ook aanraden, ga reizen. Hoor hoe die mensen spreken, want hier is een grappig iets daaruit. En dan ga ik door naar de volgende item. Teje leer wat tongen voor wan kondre. Dat je leren van desma denken. Van de cultuur. Het is een superkracht om meertalig te kunnen zijn. Anowantak weet je, na waterval. Na waterval, imofajeswa sula. Al die woorden komen er zo uit. Maar de basiskennis van een taal kan je eigenlijk al heel ver brengen in het begrijpen van een gemeenschap. Van hoe mensen denken, hoe mensen zijn. Wat zijn hun culturele regels? Hoe leven mensen? En soms hoor je het ook aan de taal. Hoe mensen het spreken. Ja? Ik vind altijd dat Surinaams, het is passie. Passie. Zo mooie taal. Passie de na tongere. Maar waarom vier je dit? Maar het kan ook een heftige taal zijn, toch? Stel, je bent een buitenstaander en je hoort je precies dat is maar fitty. Maar dat heb ik bijvoorbeeld ook met mensen die Arabisch spreken. Dan lijkt het alsof die mensen aan het vechten zijn. Die mensen houden gewoon een gesprek. Natak, dit is maar je takiere. Natak, dit is maar je taki. Maar het is de taal. Het is de wijze waarop mensen spreken, is de wijze waarop men met elkaar communiceert. Dat leren er allemaal uit. Ja? Goed, dus dat is mijn lering die ik eruit heb getrokken, die ik nu met jullie deel. We gaan door naar de volgende item. Toen ik dit zag, ik kreeg kippenvel over mijn hele lichaam. En omdat ik het heb gezien, moeten jullie het nu ook zien. The purpose of this file was to conduct investigations which are complete. So it is. Isa famelo voor de man disi, de Batman disi, de voerman disi, de abani. Weet je wat ik altijd zo leuk vind daaraan? Van de chibri den fesi. Hoe ze zich verbergen. Van je wat chibri fesi nou? You already did the crime. Je hebt je misdaad al gepleegd. Ik bedoel, we zien al wie je bent. Doe je wat je bent, Servi. Oh,
ontzettend smerig. Smerig, smerig, smerig. In ieder geval, waar gaat het om? Het filmpje gaat over een man die in Kenia een groot aantal mieren heeft aangeschaft. En per mier kan er wel $300 voor gevraagd worden. Nou, het zal wel op de zwarte markt verkocht worden. Ik kan me niet voorstellen dat je met een hele koffer rondloopt met mieren. Mieren! Mieren! Jullie horen het al, ik ben geen insectenliefhebber. Absoluut niet. ZZP'er zegt te laat. Ja, vind ik ook, is te laat. Je laat die. Misschien fysiek maar. En uiteindelijk gaan we toch zien wie je bent. We gaan zien wie je bent. Maar blijkbaar zit er dus wel een handel in. Er zit echt wel een handel en een wandel in om natuurlijk hier beesten van te verkopen. Mieren. Er moeten hele speciale mieren zijn. En dat zal natuurlijk misschien te maken hebben met, ik weet het niet hoor. Ik hoor wel vaak dat mensen bijvoorbeeld bepaalde delen van dieren of dieren zelf gebruiken om daar medicijnen van te maken. Dat zal misschien hier het geval ook kunnen zijn. We weten dat niet. De beste man heeft dat niet aan ons gezegd en ook denk niet aan de rechter of wat dan ook. Die wordt gewoon terecht gewezen en die gaat de gevangenis in. Ja, akkedom. Maar dit is wel heftig hoor. Kan je je voorstellen als ze allemaal uit die buisjes waren gekropen. En die mensen hadden dan die koffer opengemaakt. En dan een gewelste van mieren overal. Daar op het vliegveld, de douane. Stel ik was douanier, wie wordt tap naar Rokayere? Wie wordt tak met mi feestiki? Mino vierboom. Ik zou naar huis gaan. Dit is niet voor mij. Dit is niet voor mij. Het zijn inderdaad hele dure mieren. Even kijken. Ik heb mijn schermpjes een beetje door elkaar, dus ik moet even goed kijken hoe en wat. Maar het woord van de dag is dus mira. Dat is het woord van de dag. Mira. Mieren. Voor de meeste woorden in het Surinaams, vooral zelfstandige naamwoorden, zoals je in het Nederlands hoort of in het Engels hoort, bepaalde woorden worden gewoon vervoegd in het meervoud. Dus je kan gelijk horen dat een woord in het meervoud is. Er is een verschil tussen enkelvoud, meervoud. Meervoud, meer dan 1. Enkelvoud, 1. Surinaams heb je dat niet. Dus hier kan je heel makkelijk zeggen, wang mira, tu mira, hondru mira, dusung mira, wallo mira, furu mira. Mira blijft gewoon hetzelfde. Geldt voor vrijwel alle zelfstandige naamwoorden. Als er eentje tussen zit die anders is, dan wil ik het graag van jullie weten. Dan ben ik wel benieuwd. Maar voor de meeste, in het algemeen, de zelfstandige naamwoorden worden niet vervoegd. Ze blijven gewoon hetzelfde. Dus je hebt gewoon mira. Hier is een voorbeeldzin. Aman kibri. Sommige mensen zeggen chibri. Aman kibri wan mira nesi. Ini in kofru. De man verborg een mierennest in zijn koffer. Jee. Bah. Dus even kijken. ZZP'er zeg, of al in het vliegtuig en dan kruipen die mieren overal rond. Ja. En je dan in je stoel. De vier tak wasang e bet you. Wasang e beti. Of je vier tak wa mira e kruipi tapi i futu. In neki tapi fesi. Hey, begrijp Groski? Kippenvel. Oh my gosh. Ik krijg echt op dit moment kippenvel. Ik zou dat niet aankunnen. En het lastige daarvan is, je bent op in een vliegtuig. Hè? Je kan nergens naartoe. Ik kan nergens naartoe. Oh, dat is een hele goede ZZP'er. Die haalt gelijk de sleutelwoorden eruit. Mira, Miranesi en kofru. Die kan jij nu toevoegen aan jouw vocabulaire. Dat is een hele goede. Zie je? Zo werkt het. Dat zijn de sleutelwoorden. En zo kan je dus voor jezelf ook een zin daarmee creëren. Met een situatie die we nu hier zien. Ja, laat me weten wat jullie zouden doen. Vergeet niet op het scherm te tikken voor de hartjes. Make me via lobby. Ben je op Facebook? Kijk je via Instagram? Kijk je via TikTok? Laat me dat voelen. Even kijken. ZZP vraagt, ik is eng. Ik dacht nog eng. Nee. Maar wel een hele
goede opmerking die je daarbij maakt. Dat is het niet. Me kan twee dingen betekenen. En eigenlijk valt het een beetje samen met het volgende onderwerp die ik ga hebben, context. Dus ik denk dat ik hem daar even mee ga nemen. Maar me, wat ik nu al kan zeggen, is ik of mij, mijn. Ik, mij, mijn. Me. Ik, mijn, mij. In het Nederlands heb je natuurlijk het verschil. Je hoort het al, toch? Ik, mij, mijn. Engels heb je dat ook. I, me, mine. In het Duits zou je het ook zeker hebben. Dus zo gaat het misschien ook zo door in andere talen. Surinaams? Nee. Ing kan betekenen haar, zijn, hem, haar. Maar dan is het natuurlijk hier de sleutelvraag. Wanneer weet je wat je moet gebruiken? Context. En daar gaan we het straks over hebben. Maar we gaan eerst even wat boodschapjes doen. Ja? Oké. Dat moeten we ook even hier doen, hè? Wie pakibusrano to? Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spanktori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Dank. Oké, dan moet ik even van mijn scherm verwisselen, want ik kan mijn schermpje zat even. Juist, context. Kijken. Nou, ik ga het even op mezelf plaatsen, want anders horen jullie dat achtergrondgeluid en dat is niet zo lekker, dat praat niet zo lekker. Maar het gaat in ieder geval over context. Ja, context. Jip en Janneke taal, wat is de kader? Als ik een vierkant zou tekenen en om die vierkant heen heb je van alles en nog wat, alle onderwerpen, alle de aversies aan je abi. Alle de aversies aan je abi na tapagrondtap. Dan kan jij zeggen, ik wil context creëren, ik wil een kader creëren. En die kader plaats je dan in het midden van al dat wat er is. En dat geeft dan richting. Het geeft betekenis. Het maakt het een stuk makkelijker om iets te begrijpen. Toch? En omdat woorden binnen de Surinaamse taal meerdere betekenissen kunnen hebben. Zometeen met fit naar de smaak zo tap social media. Betekent dit, betekent dat, dat betekent het. Ja, mis abi. Daarmee tak onder andere. Laat me teruggaan naar het verhaal hoor. Volgens mij kies me atibro. Het kader helpt om daar duidelijkheid in te brengen, om daar richting aan te geven. Ja? Als ik bijvoorbeeld het woord me gebruik, dan is het belangrijk dat in de zin context wordt gegeven of het gaat om ik, mij, mijn. Zo is dat met eigenlijk alle persoonlijke voornaamwoorden. Dat geldt voor you, ing, unu, ding. Het ding blijft natuurlijk hetzelfde. Unu kan afwisselend gebruikt worden. Het kan jullie betekenen, maar het kan ook uw betekenen, het kan jou betekenen, het kan wij betekenen, het kan ons betekenen. Dus het is heel belangrijk om daar context in te creëren. Zo net had ik even een woord, maar omdat je dat achtergrondgeluid hoort, dan is het niet zo fijn om er nu zo naar te kijken. Connie is ook een voorbeeld die ik kan nemen. One exemple. Een voorbeeld. Exemple. E-K-S-E-M-P-R-E. Plaats het in je woordenboek. Even kijken. Zoveel mensen, zoveel meningen. Ja toch? Nee, zoveel mensen, zoveel meningen. Maar je moet het ook kunnen respecteren, vind ik. Dat er mensen zijn met zoveel meningen. En ik snap ook wel waarom mensen ook hun meningen hebben. Maar, wat ik ook heb moeten leren. Hier is een lesje. Dat is je mening. Je mag het hebben. Dat betekent niet dat ik hoef aan te nemen. Mina teken een cadeau. In de meeste gevallen wordt het ook niet gegeven als een cadeau. Aboom. Connie,
is een exempel. E-K-S-E-M-P-R-E. Voorbeeld. Connie kan betekenen slim. Kan betekenen dat je veel weet, kennis. Het kan verschillende betekenissen hebben. En binnen jouw zin moet je kunnen aangeven wat je er daarmee bedoelt. Dat is misschien ook wel een beetje het lastige van de taal. Ja? Als ik één ding zou zeggen van wat in je nadeel zou kunnen werken, vooral als je beginnend bent. Te je beginnanga atongo, iwan lera tongo, iwan sap den woord toe. Je zal naarmate van tijd je woordenschat moeten uitbreiden. Niet zozeer alleen in de aantal, dus om mijn woord toe isabi, maar ook in de diepgang. Ja, sa woord toe ewan taki. Om mijn fasi, you ma feni, van betekenis. Hoeveel manieren kan jij terugvinden van die betekenis? Dus het gaat niet alleen om aantal. Het gaat ook om diepgang. Ja? Dus eigenlijk wanneer je een woord ziet, en dat gaat in het begin nog niet zo zijn, maar zodra je een woord ziet, bijvoorbeeld Connie, dan zou je jezelf eigenlijk moeten afvragen, hoeveel manieren zijn er nog aanwezig om dat uit te kunnen leggen? Zo heb je dat ook in het Nederlands en ook andere talen. De Surinaams is niet daarvan uitgesloten, maar binnen de Surinaamse taal is wel iets heel moois, heel iets bijzonders. Dat wij ons veel uitgebreider kunnen uitdrukken en ook veel meer nuance kunnen brengen in de manier van spreken. Dan dat je dat zou hebben met de hoeveelheid woorden die je bijvoorbeeld terugziet in de Engelse en de Nederlandse taal. Dus niet omdat er minder woorden zijn, kan je je niet beter uitdrukken. Eigenlijk is dat de superkracht van de Surinaamse taal. Dat we veel gevarieerder zijn in het uitdrukken. Fu asansawi ewan taki. Context, het kader. We kunnen het heel snel schakelen naar andere dingen, waardoor een zin in een bepaald context niet meer dezelfde betekenis zal hebben als in een ander. En dat is iets waar je rekening mee moet houden. Ja, wil je de taal leren, waar dan ook, van wie dan ook, hoe dan ook. Voor mijn part lig je met een woordenboek onder je kussen en denk je van zo gaat het in mijn hoofd. Maar hoe dan ook, je zal gewoon rekening mee moeten houden met het feit dat je diepgang moet zoeken in de taal. En dat kan voor veel mensen een struikelblok zijn. Vooral ook omdat, en even teruggrijpend naar het fenomeen van straattaal, het zorgt natuurlijk voor een vereenvoudiging van de taal. Het zorgt voor een vereenvoudiging van een taal, waardoor iedereen dan denkt van, dat is makkelijk, dat is niet moeilijk, dat kan je zo door. Nee, ja, is goed. Voor die mensen die dat willen geloven, heb ik geen probleem mee, geloof dat. Maar het moment dat je zegt van, ja, meer takkie shranang tunge, en die persoon gaat ineens een gesprek met je houden, dan ben je de persoon kwijt. Omdat je diepgang mist en je mist een uitbreiding in je vocabulaire, waar context gewoon daar heel belangrijk in is. Kan je woorden uit context plaatsen? Ja, natuurlijk. Maar dat is dus ook het mooie van die variatie die er is in die woorden. Dat is onze kracht in die woorden. Dus wanneer je mensen hebt, te abisma sa etaki, inom leerdensma atongo, bika de gebruikje atongo, tapon trafasi, tapon kroekafasi, dan laat jij mij nu zien, en dan wil ik echt dat je heel goed luistert, Arkiboom, dan laat je mij nu zien dat je een beperkt perspectief hebt over jouw eigen taal. Ane tak abrami, tak abrayu, sa je praxeri. En daar gaan mensen vaak de fout in. Daarom is het goed om naar mensen te luisteren wat ze zeggen. Vooral als je maar fit naar je, ja, en om doen het. Oké, maar dan laat jij dus zien de beperktheid in jouw taal. Want er zijn nog steeds mensen die de Surinaamse taal heel diep kunnen spreken. Ik kan je dan niet eens volgen. Noas mama volg je. Maar een basis moet er natuurlijk zijn. En in een basis moet je ook leren. Er is context. Hou rekening mee met het feit dat je de diepgang ook gaat moeten vinden. Je gaat het ook moeten zoeken. ZZP'er zegt, ik antwoord in het Nederlands.
maar dat wil ik wel veranderen. Dan moet je het eigenlijk gewoon beginnen. En begin heel klein, hè. Begin klein. Overweldig je jezelf niet. Ga niet denken van, ik moet nu 1 lange zin gaan maken met 51 woorden. Want doe zo'n woord moest je naar lien. Nee, dat is niet de bedoeling. Maak gewoon korte zinnen. En voor mijn part oefen je in je hoofd gewoon met je dagelijkse routine. De eerste les die je krijgt op niveau 1 bij Spanktori Academy is je dagelijkse routine. Mi e waka. Mi es don. Mi e nya. Mi e. En gaan zo door. En in de tegenwoordige tijd. Want ik ga je niet overweldigen met al die andere tijdsbepalingen, tijdsvormen. Daar gaat het niet om. Je moet niet te veel alles gelijk in 1 keer willen. Doe dat gewoon heel klein. Mi e bij brede. Na iniwa winkri. A prijs de asangi diri. A son e brentje. Desma e taki. En als je voelt dat je weer over wilt gaan naar het Nederlands. In het begin ga je dat gewoon doen. Waarom? Je hersenen doen dat gewoon. Want je hersenen weten het nog niet. Dus je kan je hersenen niet gaan forceren in iets wat ze nog niet weten. Maar je moet je hersenen natuurlijk wel trainen in iets nieuws. Ja, je moet het natuurlijk wel kunnen trainen. Boom. We gaan wat boodschapjes doen en dan gaan we naar de laatste item toe. Ik ga alvast een trigger warning geven, alvast een waarschuwing. En het is best wel een zwaar onderwerp, want het gaat over slavernij, maar wel een onderwerp waar we gewoon over moeten spreken. Ja? Dus die vind je lobbying, dat naar je zaak, ik kan go. Maar ja zo, het takken gewoon. Ja? Oké. Dus jullie zijn al gewaarschuwd. Even eerst de boodschapjes. Meer pakje Busrano to. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spanktori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong. Dit fort is ook een van de plekken waar de 63.000 tot slaafgemaakten verbleven die de Nederlanders naar de Kaapkolonie ontvoerden. Op dit soort plekken word ik altijd een beetje nerveus. De alle ellende die zich hier heeft afgespeeld. De folterkamer. Het overvalt me ineens. De verhalen van de afgelopen dagen, de stemmen van vroeger. En op zo'n beklemmende plek denk ik natuurlijk ook aan mijn eigen voorouders, die in soortgelijke ketenen naar Suriname werden gebracht. Ja, heftig. Heftig. Ik was een tijdje geleden in het Suriname Museum. Suriname Museum is hier in Amsterdam. Heel mooi gebouw. Immens groot. Ontzettend indrukwekkend. Je bent daar echt wel een dagje even aan het lopen, hoor. Als je zoiets hebt van ik wil een middagje iets doen met de kids, ga daar naartoe. Het is de moeite waard om daar naartoe te gaan. Er is een deel in het Suriname Museum waar ze een kamer hebben. En dat is dan zo ingebouwd alsof je het beeld krijgt van de tot slaafgemaakten die waren vastgeketend. Hoe klein die ruimte was. En ook natuurlijk de ketenen, de boeien, waarmee ze werden vastgeketend. Voor mij kreeg ik echt inderdaad ontzettend, niet zozeer een nagevoel, maar ik was gewoon heel stil ervan. Heel stil. Je weet niet wat je moet zeggen. En ook als je de ketenen voelt en je begint je voor te stellen hoe lang die mensen daar hebben gezeten, voordat ze ooit land zouden zien, of überhaupt het zouden overleven. Asandat hebi. Ja? Asandat hebi. En ik vind eigenlijk dat iedereen, en ik bedoel dan ook echt iedereen, dat gewoon moet hebben gezien. Dat overstijgt ook wel een mening eigenlijk. Dat is gewoon iets wat je moet zien. Nou, in het stukje van deze journaliste, zij heeft een documentaire gemaakt. En er is heel veel commotie erover. Mensen die zeggen van, moet dat nou, moet dat op de buis, moeten we dat nou zien? Ja, we moeten het zien op de buis. Einde oefening. We moeten het zien op de buis.
Inderdaad. Hier bij Spangtori Academy zijn we er helemaal voor. Klaar, punt uit. Eens even kijken, ZZP'er zegt, het maakt me verdrietig en daarna boos. En ja, dit moeten we zien. Ja, toch? Ik denk dat heel veel mensen dat hebben. Maar ook heel veel mensen gewoon in het algemeen. Hè? Als mens zijnde, als je daar staat en je begint je dat voor te stellen en je ziet dat, dan begin je te denken van, wacht even. Wat is dit nou? Echt waar? Ja. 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 Dat is iets wat je echt gewoon onder ogen moet kunnen zien. En daar moeten gewoon documentaires over gemaakt worden. Is het fijn om er naar te kijken? Kijk, je kan het ook zo bekijken. De bedoeling is niet dat het fijn moet zijn om er naar te kijken. Dit is niet een good feeling video of documentaire. Dat is niet het doel ervan. Dat is niet het doel ervan. Ja? Het is niet het doel ervan. Het is inderdaad schokkerend. En het moet het effect ook hebben. Het is heel erg openbarend. En het moet ook dat effect hebben. Het doet pijn en dat moet dat effect ook echt wel hebben. Zit maar even in dat ongemak. Heel mooi gezegd. Zit maar even in dat ongemak. Zit daarin. Ja. In de video zegt ze ook, weet je, ze wordt er echt door aangegrepen. Dat is ook wel heel erg goed te zien. Het overvalt haar. Het overvalt haar, overmand haar. In het Nederlands zou je dat op verschillende manieren kunnen zeggen. Het overmand je, het overvalt je. Je wordt erdoor aangegrepen. Verschillende manieren hoe we dat zouden kunnen zeggen. In het Surinaams zou je bijvoorbeeld kunnen zeggen, ik grabumi. Ik grabumi. Het pakt je letterlijk, grabu, pakken, beetnemen, vastpakken. Maar je zou het ook metaforisch kunnen gebruiken. Het grijpt mij. Het grijpt mij heel diep in mijn hart. En wat ik wil laten zien zijn twee verschillende manieren. Als we even kijken naar de eerste twee manieren, dan zie je staan e grabumi, e grabumi. Eén is hoe je, ik zeg het altijd dan op deze manier, algemeen beschaafd Surinaams zou schrijven. Als je het helemaal uit elkaar zou schrijven op de juiste wijze, dan kan je de eerste nemen. E grabumi. Zo kan je het ook zeggen. E grabumi. Maar voor de mensen die van Surinaamse afkomst zijn, of veel met de taal bezig zijn, of hier en daar het horen, dan weet je dat vaak woorden samen worden gevoegd. Letters worden samengevoegd. En in het spreken, dan gaat het veel sneller in tempo. En bepaalde dingen vallen dan weg. Het klinkt vloeiender. Dus dan krijg je die tweede. E grabumi. E grabumi. En zo klinkt het ook, hè? Alsof je zegt, maar het is de samenvoeging van a, e. A, het, e, is een vervoeging van het werkwoord de en ook van na. De en na zijn koppelwerkwoorden. Je kan ze gebruiken voor zijn. Het betekent zijn. Maar let ook goed op, ook vooral met het werkwoord na. Context is belangrijk. Want je kan het natuurlijk ook als een voorzetsel gebruiken en in een hele andere zin. Dus weet hoe je het gebruikt. In dit geval is het zijn van de e grab me. Dat is nog een manier hoe je het zou kunnen zeggen. Atori e grab me. Daar waar zij over spreekt, het verhaal, dat grijpt mij. Je zou het laatst kunnen zeggen. Dus niet specifiek dat het gaat om een verhaal, maar dat het over iets gaat. Asangi e grab me. Of asangi e grabumi. Asangi e grabumi. Of zelfs nog korter. Asangi e grabumi. En dan hoor je niet eens dat ik heb gezegd asangi e grabumi. Ja? Maar in de eerste level, bij Spangtori Academy, wil ik wel dat je het op zo'n manier eerst leert. Waarom? Waarom wil ik dat je het op zo'n manier eerst leert? Omdat het dan begrijpbaar voor je wordt wat je zegt. Daarom zeg ik ook, inoma taksoso ataki na skrivim shitu. Ja, imlisa santu.
Dus in het begin moet je dus ook eerst kunnen zien van, oh, zo ziet het in zijn totaliteit eruit. En naarmate je het meer begint te spreken, ga je ook merken, je laat dan klinkers weg, sommige woorden worden samengevoegd en dan ga je het ook veel soepeler spreken. Terwijl je wel weet dat er een oorsprong ervan is. Dus ik wil dat je eerst de oorsprong weet. Daarna kan je er vloeiend doorheen. Voor de mensen die van Surinaamse afkomst zijn, dat, weet je, in het spreken is dat normaal. We takken en zo. Gewoon vloeiend. Unaftaki, a, sangi, e, grabu, mi. Maar misschien wil je er wel nadruk op leggen. Misschien wil je daar een uiten van, hé, dat is wel zo. De meeste mensen zeggen van, a, sangi, grabu, mi. Hey, grab me. A, sangi, grab me. Dus ik vond het een heel mooi stuk. Ik hoop ook zeker dat veel mensen ernaar gaan kijken. Ik denk dat het op NPO Start te zien is. Ja, het overvalt je toch? Ik denk dat het iedereen wel zou overvallen. Behalve natuurlijk de mensen die geen gevoel hebben. Ja. Nastong desma abi in de skin. Wel, ik heb dat niet. Ja, ik heb dat niet. Mensen, we zijn weer aan het eind gekomen van de show. Podcast. Het was me een ware genoegen om hier met jullie te zijn. Deze maandagmorgen zijn we er weer omstreeks 6 uur. Vergeet niet de pagina's te volgen. Volg ons op Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Kom naar de platform toe. Binnenkort wordt de meivakantieboek voor de kids gepubliceerd. Yes! Contact in deftig. Deze wordt gepubliceerd. Nou, het is gewoon een e-book. Waar mensen dus, weet je, als je kids hebt, maar misschien voor je neven, je nichten, weet je bent misschien een tante, een neef, oom, en je moet op je neefjes en je nichtjes gaan passen. Dan kan je deze verkrijgen. Het bijzondere aan deze is dat er 1 audiobestand beschikbaar is. In dit meivakantieboek, kan er wel iets korts over vertellen. Dan is er een item erin, dat gaat over schildpadden. Er zullen verschillende items in zijn. Kunnen ze zich lekker bezighouden. Puzzels, al dat soort dingen. Er wordt eentje voor vanaf tussen groep 3 en groep 5. En dan volgens mij tussen 5 en 8. Dus er zijn 2 versies. Ja? De een zal wat makkelijker zijn, de andere is wat moeilijker. Apart verkrijgbaar. Niet samen. Apart verkrijgbaar. Ja? Apart. En het mooie is, in allebei de versies krijg je ook een videobestand. Dus wanneer je het e-book op je tablet of je print hem uit, dan zie je op een van de pagina's een QR-code. Dat heeft te maken met het verhaal over schildpadden. Kinderen leren dan iets over schildpadden. Ik dacht van, het is wel heel leuk om dat erin te brengen voor de meivakantie. De Maleerwan zijn je. En als je die QR-code scant, altijd natuurlijk eerst vragen aan de ouders of de volwassene die er is. Scan je de QR-code, dan worden de zinnen opgelezen van wat een schildpad doet. Er zijn een aantal zinnen en die worden dan opgelezen en de kinderen kunnen meekijken samen met de ouders of met iemand anders die daar ook heel leuk vindt om dat te doen. Wordt binnenkort bekendgemaakt. Dus je krijgt hem sowieso te zien. Ik ben heel benieuwd wat jullie er ook van vinden. En de reden waarom dit soort dingen worden gemaakt, e-boekjes en vakantieboekjes zijn natuurlijk niet nieuw. Er zijn heel veel op de markt. Maar de reden waarom dat op Spangtori Academy ook wordt aangeboden, is omdat dat ook onderdeel is van de taal. En we willen de kids ook daar gewoon in meenemen. Ja? Maar misschien ook voor volwassenen die zeggen van ja, moet je luisteren, ik moet ergens beginnen. Geef me dat boekje maar en ik begin daar. Hé, mijn best, mag ook hoor. Ja toch? Ja, we doen niet moeilijk hier hè. Linksom, rechtsom, het maakt niet uit. Als je zegt van, dit is wel heel laagdrempelig voor mij, maar ik wil het wel zo doen, kan je zeker doen. En voor de kids is er natuurlijk ook een abonnement, dat is €10 per maand. En dan krijgen ze gewoon toegang tot alle materiaal. Dit soort boekjes zijn dan gratis te verkrijgen in het abonnement. Je hoeft daar niet voor te betalen. Nee. En het wordt maandelijks uitgebreid met een aantal zaken. Dus het kan dus zijn boekjes, leermiddelen, of het alfabet, et cetera, et cetera. En ouders kunnen gewoon met hun kids zitten en dat oefenen. Ja? €10 per maand. Het wordt ingedeeld per groep. Er zijn 2 groepen. Vanaf groep 5, onder groep 5. En zo kan je zien wat je kind nodig heeft. Heb je echt een superkind en die weet gewoon zoveel. En dan kan je misschien iets hoger zetten dan de rest. Ja. Maar dat is de inzicht die je zelf zou moeten hebben als ouder. Anyway, die komt er binnenkort aan. Dus ik ga jullie wel op de hoogte houden wanneer dat zover is. En dan kun je hem halen.
Heb je zelf vragen? Een woord die je graag uitgelegd zou willen hebben? Of misschien een item waarvan je zegt van, oh, dat vind ik wel een leuk item. Misschien is het wel iets voor Mary, voor Connie naar een woord toe voor de podcast. Hier onderaan van het scherm, dat vind je dus een e-mailadres. media@spangtoriacademy.com, media@spangtoriacademy.com. Daar ontvangen we graag jullie vragen. Ben je een bedrijf? Ben je een organisatie? Ben je een artiest? Ben je een spoken word artiest? Ben je een schrijver, een auteur? Of heb je gewoon een bedrijf die denkt van, dit is nou wel leuk. Sayara. Je kan ook je producten promoten. Ja, je hebt gezien waar er allemaal van die commercials waren, toch? Wel, daar kan misschien jouw product of dienst ook tussen zijn. Of misschien jouw event. Ja? Dan kan je ook mailen naar media@spangtoriacademy.com. Boem mensen. Ik ga afscheid nemen. Motaka Josie. Tamara Nawatrade. Ja, geniet van je dag. Ik hoop dat jullie allemaal iets erbij hebben gekregen qua informatie, qua lering. Vergeet niet te volgen. Delen is lief. En vooral liken. Tetramara. Wie paki busrano to? Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen.